Oké, we zijn hier bij de WeStand, een vrouwentoilet uit Zuid-Afrika. We zijn aan het testen of die hier ook hier de markt op kan, in Europa. En je hoort er eigenlijk zo boven te hangen. En hij is waterloos, hij is geurloos en wat erg cool is ze verzamelen de urine en daar maken ze eigenlijk fertilisatie van. Dus voor akkers. Dus dat is best wel tof. Tussen de gewone huskes op het festivalterrein De Betonning op Skielge staat één dwarsem vrouwlieshuske. Het idee is betocht door ondernemers uit Rotterdam en Zuid-Afrika. Zij zeggen wel handel in wat elk mens alle dagen dwaan maakt: pisje. Je kan heel veel geld verdienen aan urine. Dus we zijn aan het kijken van hoe kunnen wij urine recyclen en daar dan weer waarde uithalen. En ze zagen tegelijkertijd een probleem in Zuid-Afrika dat er heel veel toiletten waren die niet hygiënisch waren. Die veel water verspilden, wat heel lastig is daar. En die twee zaken, dat geld verdienen en dat wild verbeteren, die konden ze combineren en toen kwam dit product uit. Er worden op oeral 300 vrouwen vregen wat ze ervan vinden. Het dwarseme huske wordt testen door het bedrijf InnoVest, die op festivals nieuwe ideeën van ondernemers uitprobeert om te zien of ze kansrijk binnen. De eerste reacties binnen over het generaal positief. 2/3 zijn enthousiast. En 1/3 van de mensen die is zo gewend aan het zitten op een toilet, dat die het idee van ik hurk erboven, die vinden dat niet zo prettig. Maar wat ze wel heel fijn vinden is, het ruikt lekker, het stinkt niet zoals een normaal toilet. Dat is handig als het geurloos is. En het ziet er ook wat gezelliger uit, weet je. Dan hangt een spiegeltje in en er ligt maatverband en van dat soort zaken. Dus heel veel vrouwen vinden dat wel prettig aan het toilet.